Ja. Na, ik had alleen niet wist mijn broer zijn. Ja, na ik kies moest wat van die LBW plus goed te zijn. Dan moest iets aan de einde van de maand zijn. Oh, wait. Ja, saya dah kasi may bro kalau sa cricket bisa itu. Don't you, I told you. It's LGBTQ+. Oh, wala pa na may bro. Yalla ya ako bit. Oh, wait. Na me bro. Na kijk ja me nog meer auto doen me bro. En hij is nog aan een bittere braas zei. Na los, wacht. Na, ik ga weer samen praten. Is duidelijk. What happened now? Na, ik praat Ivan. Hoe kan ik met jou verwissen? Een man kan met een man wissen, allemaal de goed is. Ik moet namens mij om te doen die al. Ze kan me zo lieve, ze zei we over lieve man. Zien ze? Ik lieve, mijn lieve, zij lieve, jou lieve. Wat zijn fout? Oh, tanchies. Wacht. Los die. Ik heb gezegd om kom je op panera. Los. Is alright, my bro.